Faide. Mijn naam is Ilva en dit is Pangtori. Vandaag kijken we naar het gebruik van voortzetsels. We kijken dus naar de type voortzetsels die er aanwezig zijn binnen de Surinaamse taal. Nou, er zijn er een aantal, dus we gaan ze per groep bespreken. Hier zijn er alvast een paar. Ini, in, na, naar, te, in, tapu, op, ondro, onder, abra, over, zee, naast, bakka, achter. Zo kun je dus deze voorzetsels gebruiken om een locatie te bepalen van een object of van een persoon. Maar er zijn een aantal haken en ogen, zoals bij het gebruik van het woord na, dus naar, te, in. Dat is namelijk vrijwel altijd in combinatie met een locatie, niet met een persoon. Volgende keer gaan we kijken naar een aantal andere voortzetsels. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen en bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.